Amigo Nandi, nós teve bom um dia mais de nosso programa na salida de ano 2021 de turismo. Nós agora aqui na Düsseldorf para nós mira e participante de parte de diferentes países de trade fair na boat. Nós espera que o possamos mira quanto competência tem na área de buceo, então essa aqui dá nós bom vista de cada diver que chega a Corsol, que é importante para nós ajudar a ganhar uma experiência única de Corsol. Corsol tem par de competidor formal na área atualmente. Sempre vai na mencionar Bonaire como um de nossos competidores. A mim também como um gestão a mercadear na posição de buceo promeco Corsol e de forma consistente. E hecho que nós estamos presentes aqui na Düsseldorf, está dando a nossa garantia que nós por mostrar que nós também temos coisas bonitas para mirar. Mas não é somente para nós que você mira aqui que Corsol está oferecendo, sino para nós que você mira também que é outra parte do mundo está oferecendo, de maneira que você vai formando uma boa ideia de quão importante está o trabalho de sair buscar turista. Então, nós é importante para nós tratar ele bom e dar uma experiência inolvidável. Quer dizer, de awe, bo anfitrião também, tem com vós, traz a câmera, a vecinos tem Chilito Riley, na casa e na nós temos Giovanni Jones preparando turcos para nós vai mesora, que é programa na riba RTV7 e também na www.nosttv.com. Então não olvida também o que riba noticia, N-O-S-T-I-S-I-A, noticia.com. Os televidentes que estão pendientes que nós estamos para a entrevista com a pessoa que está atualmente aqui na Düsseldorf, Alemanha, promovendo certa resort, mas também é parte também de buceo. Diving para Turende 2021. Vamos aqui com Nantasi e também aqui com outro Nantasi. Queda pendiente. Angebote gegeben vom Actionsport. Die haben mit verschiedenen Appartementen und Hotels auch Spezialangebote im Moment. Und für Curacao macht das nicht so viel Eventzeit. Er hat angefangen, da Trails anzulegen und hat für die Dorfjugend mit dem Mountainbike. Ja, weet je, Curaçao is ook super leuk om gewoon lekker te snorkelen, auto te huren, lekker de strandjes langs te rijden. Maar hij doet een kitesurfen en daar kun je Dat kan ook, ja, dat klopt. Ik kan je laten zien op de kaart er is eigenlijk één gebied waar best veel gekitesurfd wordt. Er zit ook een surfschool, daar worden spullen verhuurd, dat soort dingen. Je kunt natuurlijk zelf je spullen meebrengen, maar het is even de vraag of je dat wil doen. Maar dat is echt een perfecte baai waar je heel goed kunt kitesurfen, want het is gewoon een redelijk afgesloten baai, zeg maar. In de wind komt het perfect op. Dus, mag je wel laten zien. Ja. Het zuiden is echt, dat is ideaal om te snorkelen, te duiken, lekker aan het strand. De noordkant is echt de ruwe kant, dus dat is leuk om wel te bekijken als je lekker een auto huurt. En kijk, je kunt het hier ook zien, je kunt super mooie foto's maken echt van hoe de golven zeg maar, tegen het eiland aankomen. Ja, en dan rij je een stukje verder en dan kom je bij de idyllische mooie strandjes. Dus dat is dan weer net, dat is een wereld van verschil zeg maar. Os televidentes, nosso amigo de Blue View e Rancho El Sobrino. Nós sentimos falta na Finlândia. O que é que você na Finlândia? Outro ano não está aí. O poder de Deus não está outro ano. É que nós sabemos preparar para dois tanques. Duitsland com vakantiebeurs. Dus outro ano nós temos full. Aqui você na Düsseldorf. Que está o objetivo na Düsseldorf? Great. Nós temos bom show. Nós temos apartamento apartamento com estúdio dus één dag dat we duik. Nós aqui dan para impressionar para bobino. Quando a gente você duikmento também. Nós duikmento fantástico. Nós aqui na lugar die duikmis, na Westpunt. En dan is lugar eigenlijk die duik. Dus nós temos duikschool in dan também. Dus nós temos pick-up, nós auto dan direct também. Na apartamento dan pick-up bij duik. Você duik caminha porque também. Você duik na Westpunt, mas você duik mais caminha. Tá fazendo isso, dus dan precies no lugar. No ponto de Westpunt, caminha tem rondo de dia, tem tudo duik lugar dan. Voor de minho duik dan, tot dan duik dan. Op momento duik também? Sim, dan duik dan, zie. Tempo met z'n trappen duik, maar duik zie. Tijd is een kwestie van mentaliteit. Ja, maar je moet het ook maken. Dus als je niet kan, kan je niet. Je hebt heel veel meer belangrijke dingen te doen. Dat is het punt eigenlijk. Ook condambi, die land die
Blue Room na blauw in Ana. Blue View. Blue View, sim. É vista blauw. Vista blauw. Não, mas depois vendo de duik. Boiava na Porti? Não, depois net depois de Santa Cruz, topando Knip, duik in Ana net caminho de Barranca. O lugar onde minhas minhotas e banda aí. Dus eu espero bem que Nepa, de Nepa vai Santa Marta. É o lugar mais bonito não tem nada. Dus botar aí algo hobby coisa duik, hobby coisa mira boiava. Dus turistas não gostam bem nada. Dus é um lugar fantástico de parte para de island. Não me entender mencionar para mim na Blue View sentata dalbo better solo tabaha. Contami qual é solo tabaha. Incrível. Eu me contava não, botou na minha rua de salve já aqui vai para corso amanhã. Bom, vai me sentir não, pero anyway, é lugar de mami botar mira solo para todo dia, ou seja, pouco tempo já tem dolphin, que tá passa por fora, whales que tá passa por fora, e na mira não, e panta não que passa, o hobby me tem para perto caminho. Hobby great, é botar sinta disputar de lugar. Bom, mira meta, botar para arriba é ponta. Está para arriba é ponta de Praia Forte. Desculpa, não vai falta. Quer dizer, a mapa também. Se um que vai pela mapa, até lugar aqui, Blue View. Isso se lubida é praia de pescador também. Quando disse bom, não quando também era toda atividade de pescador. Certo, toda atividade, toda boto, toda cena passa. É incrível. É minha vista tem. Bonita vista para the Blue View. Sim, me está contando que a minha vista na West Point está de empresário juditeira que a mira que não está somente não está servir turistas, sino também pode criar coisas espetacular para os turistas. Então nós esperamos que vai na bom, vai ter a área de West Point e banda bom de desenvolvimento novo que também. Nós esperamos que não está muito violento de maneira que constante brua, mas que você vai ordenar, nós gente não está em diferentes lugares. Que se queremos televidentes, nós queda enfatizar e nós queda que hora nós estamos com nossos amigos aqui não queda enfatizar e se bawak é reportagem que nós traz com o Telegraf. Bastante mira com nossa pleuque, pero em como cross com nada assim, quer dizer dita amistade é cogita. Vamos ver Corsol, amor para Corsol. Danke. Hoje bom, me contente topava, me deu pessoal topava constantemente e me mira que eu puxo nós de Corsol, porque são eigenlijk bom mira boa que tem também o único eigenlijk de juteira na cena, mas que tem coisa de verdade e me tô orgulhoso de trás aqui. Estou contente com o também. É hora nós chega a Corsol, nós temos compromisso com nossos amigos que nós está bem trabalhar portrait especial. Mas nós está aqui dentro só, nós estamos com Zita de tem que problema para dar nossa entrevista, mas vamos começar. É negócio que não tá papia. Então nós estamos é câmera aqui bem. Nós vamos holandês. Zita, vertel ons, jullie zitten hier met jullie dive team in een zeer belangrijke dive-aangelegenheid hier in Düsseldorf. Wat zijn jullie doelstellingen? Onze doelstellingen zijn eigenlijk om de Duitse markt enthousiast te maken om Curaçao onder water te komen verkennen. Te zien hoe mooi ons eiland is, wat er te doen is op het eiland zelf, maar ook onder water. En mensen te enthousiasmeren om eens naar een andere bestemming te gaan dan de bekende die de meeste Duitsers zeg maar kennen. Dus we moeten ze enthousiast maken, laten weten waar ons eiland is, wat we kunnen doen en hoe graag wij de mensen willen ontvangen. Ja, en jullie business die zit op een zeer belangrijke punt bij het aquarium. Klopt. Wij zitten met een van onze vestigingen naast het Zee-aquarium. Dat is bij Lions Dive Resort. En daarnaast hebben we ook vestigingen bij Contiki, bij Breezes, bij Hilton, bij het nieuwe Hyatt. Dus eigenlijk mogelijkheden genoeg voor duikers om het eiland te bezoeken. En vanuit daar de onderwaterwereld te verkennen. Maar ook dicht bij de stad. Dus ook de cultuur te kunnen proeven, de mensen te leren kennen. Duikcursussen te volgen bij ons. Of misschien als ze al ervaren zijn mee te gaan op de boot. En de onbekende plekken te zien. Het oosten van het eiland, waar je vanaf de kant niet kunt komen. Dus mooie koralen, mooi leven. Dus daar moeten wij de mensen van overtuigen. Ja, natuurlijk. Ja. En ik hou van dat enthousiasme, want we hebben een paar concurrenten die ook op die manier te werk gaan. Zoals de Rode Zee, Egypte, die eigenlijk een toch sterke concurrentie van ons is. Maar wij moeten zeggen van, en we hebben dat en meer, hè? Precies, we hebben dat en meer. En bovendien, als mensen onze kant op komen, komen ze vaak voor 2 weken. Omdat het natuurlijk best een redelijk lange vlucht is. En daardoor in 2 weken kun je gewoon heel veel zien en doen. En we moeten mensen ervan overtuigen dat je iets langer in het vliegtuig zit. Dat je daar ook
iets anders voor terugkrijgt. Een bestemming waar veel te zien is en veel te doen is. Behalve alleen duiken, maar ook gewoon op het eiland zelf. En ja, eigenlijk vanaf Amsterdam hebben we dagelijks 2 tot 3 vluchten. Dus wat houdt de mensen tegen om naar Curaçao te komen? Ja, fantastisch. En dat is direct een uitnodiging voor u om naar Curaçao te gaan. Maar ik zou ook van jou willen weten, omdat de mensen weten dat dit een niet geïmproviseerd programma is, maar dat wij mensen vragen, word of mouth, hoe kunnen wij jullie duikers interesseren om een word of video in te sturen? Of dat wij via hun video kunnen zien en genieten en anderen laten zien van wat zij hebben beleefd op Curaçao. Wat denk je van dat idee? Ik denk dat dat een heel goed idee is. Want de ervaring van mensen die er geweest zijn, dat is de beste ervaring om anderen enthousiast te maken. Om te laten zien dat het de moeite waard is. Want mond-tot-mond reclame is de beste reclame. En mensen filmen. En mensen filmen, dat laat zien, dat geeft een gevoel weer. Dat geeft beter weer dan foto's. Wat voor gevoel er op het eiland leeft en wat er onder water te zien is. En ik denk dat de film de beste promotie is. Ja, Okay, absoluut. We zijn bezig met de Curaçao on the Move. We hebben jouw kaart. Okay. We gaan hierop inspelen. Want we geloven dat wij op een gegeven ogenblik de mensen moeten porren. Misschien met een prijsje, wat dan ook. Het moet wel iets tegenover zitten. Ja. Dat ze zeggen van ja, ik ben toch in een sfeer van ik kan iets winnen. En dat ze dat met ons gaan sharen. Hoe zij via hun video datgene wat ze hebben beleefd aan ons laten zien. En dat wij dat aan anderen laten zien. Ja. En zo nog meer toeristen naar ons mooie eiland halen. Absoluut. Dat is het doel. Ja. Dat is het doel. Ok, queridos televidentes, queda pendiente, nós tomamos contacto, para nós conversamos, según que ideia nós também nós lançamos, nosso feedback, para uma ideia, ora botende tu ainda bisabu não, tirefo. Se ainda não bisabu sim, dá vai com ele. Nós também back ribesa aqui, para nós start forma para nós ganhar vídeo não, com o guardo traha, door die toeristen riba nossa isla, contra de prijs. Participação, nós ganhamos e para nós mostrar outro com outro que gosta de Curaçao. Que se querido televidentes, queda pendiente. Tem área aqui, tem hobby coisas interessantes para tomar lugar no Curaçao. E agora bom, sempre vai www.nosttv.com.
Bye.